Jongens, welkom bij Nije Chill React. Yes! Yes! En we gaan jullie een keer bij een videoclipje van een K-pop artiest. Ja, volgens mij aespa, heb ik het aespa? woord leest. En ik weet dus dat K-pop video's, die ben altijd heel grut en echt een heel spektakel. Dus ik ben heel benieuwd wat we hier gaan zien. Ja, ik heb de vorige keer mijn Guyske op een K-pop artiest gereageerd. Mooi Coldplay erin. Dus dat is dan een beetje Koreaans? Ja, een beetje. Een beetje. Maar we gaan lekker beginnen. Begin. Yes! Daar gaan we. En yes. Oh. Kijk wel net. Ja! De slang is wel cool. Oh my gosh, don't you know I'm a savage? I'm a Oh my gosh. 널게라 아직도 가리고 반짝을 켜주는 fella we holla. Het is een heel bekend Ja! fluidje. Ik weet wel waarschijnlijk van wat. Wow. Het zijn meerdere funkers, Ja. maar dezelfde. Oeh. Zus dat eeg daarachter. Oeh. Oh, die slang. Al die slang vind ik wel cool. Ja. Oh my god, wacht. Wat? Zie je zo dat? Wat? Die emoties bij dat famke. Ik zie staan emotie. Wij. En terug. Ben je hier terug? Ja, Deze? volgens mij wel. Deze. Oh nee, nog niet. Wij. Hier hè. Tje. Oh, Hoe grappig. En dat slankje. Hoe schattig dit Oh, dat is slankje. leuk. Dat is leuk. Oké, dat is goed. Ik heb veel. Mag ik nou weten hoe duur dit al hier is? En I toch know. niet nim. Wow. Uniek. Ja! Wow, heel vet. Ja! Oeh, die vlinders. Ja. Hey. Dat Egyptische erachter. Ja. Je had mijn beetje wissel van dat Animal Crossing liedje. Ja, dat Maar jij niet! Ik weet net wat het is, maar ik vibe helemaal mooi. Ja! Oeh. Wat wie dat? Zie je dus die eigen? Ja, dat is heel cool. Ken goed, jongen. Oeh. Kennen wij dat ik? Nee. Dit maakt die camera mooi mee. Huh? Zit van die VR-achtige karakters in. Oh. Zie maar. Ik van die game-karakters. Ja, dat. Zie je wel. Hoi. Dat is heel realistisch. Ja. Is dat een meme of dat? Wat? Is dat een meme of dat? Oeh. Teken vibes. Dit jou op mijn... Wings Club. Wings Club. Wings Club vibes. Savage. Dit is wel heel cool nou, Sa. Oeh. Oeh. Dat eeg vind ik eng. Dat is van Lord of the Rings, weet je wel? Dat eer. Ik hoor het eer van Lord of the Rings, huppakee. Ja. Dan geven we er even iets van.
Nou nog een ring. Perfect. Precies. Smier erbij. Oh, ze zit in medel. Ja. Oh, ik word exact jongen. Oh, ergens dit. Oh. Oh. Savage. Dit weer heel vet. Hij is heel cool. Echt heel cool. Wow. Een Wings Club gedeelte. Ja, ik weet net wat het is, maar dat is het leuke aan K-pop. Het is gewoon, de cast gewoon mooi viben. Het is gewoon my vibe. Ja. En game karakters. We hebben Lord of the Rings erin. Lord of the Wings Rings. Club. Slangen. Slangen. Vlinders. Vlinders. Van alles en nog wat. Leuk. Alleen nog Lord of the Rings ergens snel wat in. Hij is wat in. Hij is er. Dat weer jammer. Jongens, dit is weer naar je Chill React. Hopelijk vond je het leuk. Jou even een like. Abonneer ik even, dat is heel belangrijk. Precies. En wist ik een leuke video, stuur ze lekker naar je op. Wij de volgende keer naar de kunnen reageren. En dan zien we je de volgende keer. Doei doei. Doei!